Jozef leest hier in de vertaling van de Volken der Aarde, die door zijn broers Anton en Hendrik zijn uitgegeven in die tijd. En zo komen we aan het schilderend mediumschap, waarover meester Zelanus in Jeus zegt: Jeus schildert al voor de jongens. Hendrik geeft hem al: ik wil voor mijn eigen leven achter de kist iets doen. Kunnen wij de Volken der Aarde hier niet uitgeven? Ik heb geld, Jeus. Ik wil iets voor de mensheid en voor moeder doen. Kan dat? En dan spreekt meester Alka door Jeus: ja, Hendrik. Dat kan, waarom niet? Maar weet je wat je beleven zult? Dit werk vraagt alles van je persoonlijkheid en je leven als inzet. Vraagt meer dan dat. En kun je dat volbrengen? Hiervoor moet je willen leven, willen dienen. Ik heb nog geen cent aan de boeken verdiend. En zal dat ook niet verdienen, want dit werk gaat voort, langzaam maar zeker. En dat langzame ervan eist alles. Geduld, overgave, veel liefde voor je leven achter de kist en